Vandaag de gast bij Analog Masters. Gitarist, gitaarlegende, gitaargod. De enige echte Jan Akkerman. In 1973 riep het Engelse gezaghebbende popmagazine Melody Maker Jan uit tot de beste gitarist van de wereld. Ik vind het een ongelofelijke eer dat Jan vandaag de gast is bij Analog Masters. Welkom in mijn Analog Masters analoge auto. Ja. Ik weet dat ik naast Jan Akkerman zit. Ja. Maar Ja. Jan, er zit ook iemand achterin. Ja. Welkom. dank je. Maar ja, jij moet je dan toch echt even officieel voorstellen. Nou ja, ik ben Laurie Akkerman en ik ben zangeres. Ja, die kennen wat van. Ja. Ik ben nu al blij. Precies. Ik heb jullie uitgenodigd voor Analog Masters. Zeiden jullie toen gelijk ja? Geen hulpmiddelen, geen autotune, gewoon een ouderwets spelen? Ook sowieso. Ik vind het idee gewoon leuk. Ja, Klaar. dat is Ik vond het ook een mooie mogelijkheid voor Laurie om haar kunsten tentoon te spreiden. En we gaan straks dus naar de Analog Masters studio. En dan ga jij dus zingen. Ja, dan ga ik zingen. Dit is Analog Masters, de show waarin we muzikanten uitdagen om een track in 1 take op te nemen op een oldschool analoge tape-machine. Er wordt niks digitaal opgepoetst. Alles gaat analoog. Dat geldt ook voor de auto. Vandaag gebruiken we de legendarische Amazon. Een klassiek design van Jan Wilsgaard. In Brooklyn geboren met een Noorse vader die in de Tweede Wereldoorlog naar Zweden vluchtte. Hoe dan ook, hij ontwierp een iconische wagen. Toepasselijk voor onze iconische gast. Oh ja, en beide hebben een gebruiksaanwijzing. Een Belgische 4 Ja, hij gaat niet in zijn 4. Ik doe het echt niet. Dit is het en dan gaan we nu, let op. Ik kan... Ja, Kijk, Kijk. Ankerhout. we zitten erin. Dit is wel te gek, want dit rijdt echt te gek. Dit, Ja, je bent verliefd hè? ja. Nou, dat is wel echt een Ik schattig heb altijd auto. iets met oude auto's. Ferraris en zo heb ik me nooit gelegen, want ik heb altijd vol van gereden. Maar ook grote Amerikanen. Zoals Firebird en zo, er zit gewoon ordinaire power onder de kap. Gewoon gas geven en blazen met een 240, 250. Tot mijn grote schade is gewoon door, want er is een menig bonnetje geschreven. Als je het doet, doe het dan goed. Stevig en hard. Net als zijn spel heeft Jan karakter. Eigenwijs, direct en compromisloos. Als je het niet leuk vindt, dan doe je maar op en in. Iedereen in de muziekscene weet, uitgesproken, recht voor zijn raap. Akkerman. Heb jij last van je achternaam? Ja, in sommige gevallen dit wel. vragen ze dus wel vaak, maar ik heb daar inderdaad wel veel last van. Eigenlijk wel. Ja. En dat is dan het verwachtingspatroon of is het de eigenwijsheid? Of, Ja, natuurlijk. Nou, het is ook gewoon van Dat moet de kop andere... ingedrukt worden, toch? Ja. Ja, maar het is ook gewoon meer andere mensen die er wat over te zeggen hebben altijd. Het is gewoon vermoeiend. Ja joh, een mening is gewoon als een lul, iedereen heeft er een. Ja. Ja. Is dat zo? Eens. Je bent niet onbevooroordeeld, zeg maar je komt gelijk binnen als aha. Ja, precies. Het opent deuren, maar ook op een bepaalde manier. Zeg ik dat netjes? Ja, precies maar dat. het heeft ook te maken met mij natuurlijk. Mijn houding aan het publiek. Maar het is ook als je in de studio komt, zeg ik vaak gewoon mijn voornaam. Want ik denk, anders krijg ik dat weer, weet Juist. je wel. Dat, Ja. is Anders gewoon zit je niet- gelijk in het vakje. En als er iets is waar de familie Akkerman een hekel aan heeft, is het in een hokje gestopt te worden. Zo speelt Jan niet alleen virtueus rockgitaar, maar ook de luid, een snaarinstrument uit de middeleeuwen. Jan is een renaissance-man. Hij heeft zichzelf door de jaren heen ontwikkeld in alle denkbare gitaartechnieken. Kan jij als vader ook naar je dochter luisteren als muziekcriticus of wint dan je vader hard het? Nou, het leuke is, ze is zelfkritisch genoeg. Dat hoef ik niet te doen. Ik kan alleen iets goed vinden of niet goed vinden. Precies. Ben jij trots? Ja, natuurlijk. En jij bent Nou. best wel een stevige gast. Ja, daarom. Maar als je juist dat bent, als je stevig bent, moet je ook durven je kwetsbaar op te stellen. Dan heb je ballen. Eens. Eens.
Hoe leuk is het om straks te gaan spelen met z'n allen? Ja, hartstikke leuk. Heel veel zin. Maar weet je wat het is? Ik heb dus een paar jongens om me heen. Die hoeven gewoon niks te vertellen. Dat vind ik zo lekker. Voor jou is het echt eigenlijk altijd gewoon spelen. Ja, Spelen is leven. daar kwam ik voor. Zo hé. Goh, wat leuk. Ja. Dat is mooi. Fijn hè? Ja. Nou, zoek je plekje en word comfortabel. En dan gaan we zo meteen de klok gaan zetten voor de repetitie. Ah, prima. Welkom bij Analog Masters. Ja, dankjewel. De band heeft 2 uur de tijd om te repeteren, de vorm van het nummer te vinden en samen met engineer Paul Power naar de juiste sound te zoeken. Wat vind jij die game, die topskaten? Het is altijd bijzonder om muzikanten tijdens dit proces te mogen observeren. Maar vandaag vind ik het persoonlijk extra speciaal. Het gaat hier om een vader en dochter die een passie delen. En beide zijn ze rete eigenwijs. Ik zou hem ietsje mooier afstellen. Laat ze horen. Ja, maar wel, ik wil echt een clean... Ik wil gewoon een clean sound hebben, maar... Ja. Oh, je hebt hem verkeerd staan. Wacht even. Wat even horen. Nou, dan vind ik hem weer te. Laat even horen. Maar gewoon zo clean mogelijk vind ik wel mooi. Ja, komt er dan. Met een klein beetje reverb, maar niet zo... Dit is volume, die staat open. Even kijken. Dat is ook een beetje mooi. Dat die één kant heeft? Ja, dat is één kant. Tijd voor de eerste repetitie. Zullen we dan maar starten? Ja, prima. Doe maar. Lend you outsiders. Am I nobody? Achter mij toch Laurie en Jan Akkerman. Jan Akkerman natuurlijk gitaargod, legende. En ik heb zijn dochter nog nooit horen zingen. En ik vind het, omdat ik zelf papa ben, echt heel bijzonder dat je dus uiteindelijk gewoon met je eigen bloed in een studio staat. A voice in my head. So then I brought you downstairs with my bro. De toetsenist die kent haar al vanaf dat ze bij de baby was misschien. Dus hoe stoer is dat nu hier staat. Ik vind het heel bijzonder, echt heel bijzonder. How much more torture would you have put me through? You probably saw me laughing at all your jokes. And how I did not mind when you stole all my smoke. And although my pride, it's not easy to... De cover van vandaag is de B-kant van de single In My Bed van Amy Winehouse uit 2003. Origineel een ballad, door de Akkermans iets steviger uitgevoerd. Ik ga toch even aan jou vragen. Jullie spelen een cover van Amy Winehouse. Ja. Waarom dit nummer? Waarom dit nummer? Ik ben een enorm Amy Winehouse fan. En het is een prachtig liedje, toch? Wil ik toch even weten van jou. Hoe is dit om met vader en dochter te spelen? Hoe werkt dat voor jou? Hoe werkt dat? Ja, Hoe werkt dat? Maar hij zit te wachten op zijn eigen dochter. dat is wel invoegen. Nee, ik ken Laurie natuurlijk al heel lang. Al dat ze, volgens mij kwam ik voor het eerst bij Jan toen ze 5 was. Ja. Dus inmiddels is het toch wel een beetje... Anders. Nee, het is natuurlijk leuk om te zien hoe dat Ja. ontwikkelt en verandert. En van interesse in muziek tot samen op het podium. Oké. Dus dat is wel heel leuk. Not on my pride, yeah. It ain't easy to disturb you, yeah. Now you send me flying when you pick me to the curb. niveau is natuurlijk wel gelijk sky high. Die staat gewoon 6000 jaar muziekgeschiedenis, maar wel weer met een hele jonge vocalist erbij. Ik ben heel benieuwd naar het eindmix. Bij Analog Masters spelen de muzikanten met z'n allen in één ruimte. Aan de ene kant geeft dat samenspel, interactie, dynamiek.
Aan de andere kant, maar dan ook letterlijk aan de andere kant van het glas in de control room bij Paul, levert dat dus een uitdaging op. Overspraak. Overspraak is op zich niet erg, maar het moet natuurlijk wel controleerbaar blijven. Kijk, ze zingt vrij hard. Dus dit komt wel goed. Ik denk dat het binnen behoorlijk stevig is. Ja, stevig is het. En het groeft als een malle. De sound van de band is vet, dik en het klopt van A tot Z. En dan met dat ongekende, bizar goede gitaarspel. Kijk en geniet zelf maar. Ja, hij speelt zoals het is hoor. Ja, dit is jou. Was dat een goede moment, vond ik hoor, voor de solo. Ja, het solootje was een mooi moment, vond ik ook. Maar is die solo niet iets te lang? Ja, we kunnen ook niet terug naar het verse. Dat jij gewoon meteen gitaarsolo oppikt na het tweede refrein. Dat we gewoon in het refreintje solo doen. Ja, nou weet ik het niet meer hoor. wat Dus over dit? gaat. Daar een solo op gewoon. Ja. Dus dan blijven we eigenlijk loopen na mijn refrein. Komt dan eigenlijk nog een keer gewoon het C'tje. Ja. Blijven we dat herhalen? Ja, maar eerst heb jij toch een solo? Ja, we kunnen die eruit knippen. Als we die eruit halen, en meteen de gitaarsolo op het refrein. Dus je wil eigenlijk dat ding niet spelen en eruit knippen dan mijn solo. Nou, het is meer gewoon voor de studio-opname, dat het wat compacter is. Het laatste bruggetje naar die solo. Dat is gewoon de quintecirkel. Ja, dus als zij gaat zingen. En zo krijgt Laurie haar zin. Ze wil een strakke studio-opname, niet te veel solo's. Iets met een appel en een boom noemen ze dat volgens mij. Mooi om te zien dat Laurie, net als zijn vader, precies weet wat ze wil. En dat ze daar helemaal voor gaat. Ja, het is heerlijk om weer met goede muzikanten bezig te zijn. Want het mixt allemaal veel makkelijker natuurlijk dan mensen die lopen strukkelen. Is dat wat? Dus het klinkt al snel goed. Met dat soort gasten. Ik stop dan iets eerder. Dit is toch goed zo? Dit is Voor goed. jou? Prima. Ja. En Koen nog even een rondje. Ik 2 rondjes, jij 2 rondjes. Zitten we goed? Ja, dat is mooi. Ja. Prima. Zijn jullie blij? Ja. Ben je blij Ja, je met moet toch wat doen? hoe het klinkt? Ik ben blij. Ja? Ja. Durven jullie hem al een keer op te nemen? Of zeg je Ja, van, dat er moet durven nog... we wel. Laten we gewoon maar gaan. Het voelt voor jullie echt een soort van 1, 2, 3, zet maar gewoon de recordknop aan en go. Ja, zet maar aan. De repetitie zit erop. Jij bent eigenlijk al vanaf het eerste moment blij, heb ik het idee. Zo van, we kunnen spelen. Ja, tuurlijk. Zie je wel. We gaan het werklicht nu uitdoen. En dat betekent dat we daar echt de bandrecorder gaan aanzetten. Dus ik wens jullie onwijs veel speelplezier. Het licht mag uit. Man, ik word er beroerd van. Lend you outside doors. Yeah, my new Badoo. While you were thinking I didn't have a clue. It's tough to sort files with your voice in my head. So then I brought you downstairs with Marlboro Red, yeah. And now I feel so small discovering you knew how much more torture would you have put me through. You probably saw me laughing at all your jokes and how I did not mind that you stole all my smoke, yeah. And although my pride
that trust in my face, yeah. And the melodrama of my day deliver blows that surpass your rejection. It just goes to show a simple attraction that reflects right back to me. But I'm not as into you as I appear to be. Zo, dicht die deur voor die oude Volkswagen, toch? Hey, goed hoor, prima. Ja, toch? Niet meer over lullen, klaar. Ja, jij zegt heel makkelijk niet meer over lullen. Maar is dat gewoon... Ja. Dit is hem. Paul, jij zegt... Af. Ja, de baas van de control room zegt eigenlijk hetzelfde. Ik bedoel, waarom moeilijk doen over één kutstukje, weet je wel. Als het goed is. Iedereen eens? Lekker Nou, dan ga ik een baas zoeken. Maar dit is echt... Ja, jullie zijn super snel. Nou, we hebben een uur zitten pretsen, man. Ja, dat heet repeteren. Daar kan ik ook niks aan doen. Maar het moet echt, iedereen moet een beetje ingeregeld worden. En dat hoef ik jou toch niet uit te leggen? Jij weet toch hoe het werkt in de studio? Ja. Nou, iedereen eigenlijk wel, toch? Ja, Nou, dan. Ja, ik vind het niet normaal hoe snel jullie dit erop opknallen. Dit is echt absurd. Blij, ook blij. Altijd blij, Marijn. Ja, maar ja, sorry, maar dit is gewoon de snelste aflevering tot nu toe. We gaan een broodje drinken zometeen. Dankjewel. Dat was echt fantastisch. Frits, top. Ja. Top. Niet te veel lullen. Gewoon genieten. Die wijsheid, daar drinken we op. Het was een eer om 2 generaties Akkerman in onze studio te hebben. Analog Masters, vakmanschap en ambacht. The real deal.